Ja, nou ja, het is ook voor het eerst dat deze... Ja, best. Ja, doe ik. Ja. Ja. Ja, best. Oh, kijk, er is hij, er is hij. Oh ja, zit erop. Die komt er weer niet. Zie? Dan krijgt hij de muur krijgt de breedte van de steen. Ja. Goed, kijk. Kijk, daar is hij weer. Zit die andere er nog steeds in? Hier komt hij.